Meneer, luister. U heeft hier de overzichtskaart van het Midden-Oosten. Hier Jordanië en hier het land waar het eigenlijk om gaat, Libanon. U weet dat wij binnenkort zullen vertrekken naar Libanon, omdat we daar een taak te vervullen krijgen in het kader van de Verenigde Naties. Wij doen dit door in het gebied waar we komen de partijen te scheiden door middel van waarnemingsposten, door patrouilles en door ons op te stellen als volkomen neutrale macht. Zo werden en worden alle soldaten voor het Unifil-detachement voorbereid op hun taak in Zuid-Libanon. Het bouwen van waarnemingsposten werd geoefend in Vught. En de daarbij opgedane ervaring zal de militairen bij hun werk in het operatiegebied donders goed van pas komen. De meeste slachtoffers onder de leden van het VN-detachement worden veroorzaakt door het verkeer en doordat de militairen niet afblijven van wat ze niet kennen. Hollandse Jan is ontzettend nieuwsgierig en dat wil wel eens opbreken. Zo leerden de soldaten in Schaik hoe ze met onbekende projectielen moeten omspringen. 1, knal! De militairen spreken heel verschillend over hun uitzending naar Libanon. Ja, ik heb eigenlijk geen mening. Als het niet hoeft, dan ga ik er niet naartoe. Want mijn moeder vindt het niet leuk, mijn meisje vindt het niet leuk. En mijn vader heeft ook liever dat ik thuis bij de kachel zit. Dus als het niet hoeft, dan ga ik niet, maar het is verplicht. Hè, dus... Ja, je hebt kans dat je daar overhoop geschoten wordt. Nou ja, ik ben vrijwillig in dienst en ik heb overal voor getekend, dus ik ga gewoon. En ik vind het wel leuk om te gaan. Ik heb een keer ervaring, daar zit ik voor hier om iets mee te maken. Het detachement leerde in Roosendaal hoe met gepantserde voertuigen en prikkeldraad een wegversperring kan worden opgericht. En ook op welke wijze ze in hun gebied moeten optreden tegen burgers. Die zullen al dan niet in het bezit zijn van geldige identiteitspapieren. Deze burgers die vraag je naar hun identiteitspapier. Zijn er mensen niet in het bezit van geldige identiteitspapieren? Weg. Die laat je niet door, want dat is je opdracht op dat moment. Een harde training ondergingen de manschappen op de stormbaan van de commando's in Roosendaal. Hier leerden ze onder andere hoe je een collega als opstap kunt gebruiken. Of beter gezegd, misbruiken. Ja, sorry, hebben we niks aan. Een uitputtend karwei, zo'n hindernisloop over de stormbaan. En dan blijkt dat de commando's een handige manier hebben om iemand over het dode punt heen te helpen. Halverwege de oefenperiode werden in de kazerne in Zuid-Laren de nieuwe uniformen uitgereikt waarin de VN-militairen dienst zullen doen. Volgens soldaten zijn er altijd maar 2 maten. Te groot of te klein. Ja, ik kan beter te ruim als te klein zijn, hoor. Alle leden van het Nederlandse UNO-detachement werden ruim voor hun vertrek naar het Midden-Oosten ingeënt tegen pokken, cholera, tyfus en geelzucht. Een noodzakelijke voorzorgsmaatregel die men over het algemeen gelaten onderging. Met de uitreiking van de lichtblauwe baretten werden de militairen van het Panzerinfanteriebataljon uit Zuid-Laren definitief soldaten van Unifil. Eerst gingen de witgeschilderde voertuigen voor de kwartiermakersscheep naar Libanon. Korte tijd later die van de hoofdmacht. In totaal krijgt het Nederlandse detachement meer dan 200 voertuigen ter beschikking. De gloednieuwe Dock Express nam het vervoer van het merendeel voor haar rekening. Naast jeeps ook Rode Kruiswagens, vrachtauto's, tankwagens en natuurlijk een groot aantal pantservoertuigen. Al dit materieel wordt vervoerd naar de Israëlische havenstad Haifa. De militairen reizen per vliegtuig naar de Libanese hoofdstad Beirut. Bij het vertrek van de kwartiermakers, een groep van ongeveer 70 man, mochten familieleden aanwezig zijn. Bij de hoofdmacht van meer dan 700 man zou dat niet gaan. Bij dit vertrek zijn minister Scholten van Defensie onder andere: Uw taakvervulling zal in de eerste plaats op zelfbeheersing en discipline moeten zijn gebaseerd. Maar zelfbeheersing kon op Schiphol, toen het moment van vertrek was aangebroken, lang niet iedereen opbrengen.
Nadat aanvankelijk wat protesten waren gerezen tegen de uitzending van Nederlandse militairen naar Libanon en de staat zelfs door de VVDM was gedagvaard, bestaat er nu toch vrijwel unanieme acceptatie van deze missie, waarvan minister Scholten zei: Uw missie heeft de grootste kans van slagen wanneer u bij voortduring beseft dat u meedoet aan een streven naar vrede in Zuid-Libanon.